Lubia. Wacht, even wacht. Kijk maar. Ja, kom maar. Ja? Oké, okay, dit is Lubia. Hele knappe kaarten. Van een jaar of 10. Is dus dringend op zoek naar een baasje. Heeft, ja, moet je iets anders behandelen dan een normale kat. Hij kan niet met andere katten, want dat vindt hij doodeng. Dus dat kan nog wel eens misgaan, omdat hij dat niet gewend is. Hij is ietsje te dik. Dus ietsje te dik. Ja, hij zou wat mogen afvallen. En Lubia moet eigenlijk bevrijd worden op bevrijdingsdag. Ja, precies. Ja. Maar kan lastig met andere katten, begrijp ik. Ja. Ja. En wat doet hij dan? Nou ja, hij verstaat andere katten niet. Dus hij kan ineens in plaats van gewoon spelen. Nou, hij verstaat hun kattentaal niet, hun lichaamstaal. Ja, wat doet hij dan bijvoorbeeld? Nou, dan springt hij bovenop een kat. Oh, dan springt hij bovenop de kat? Ja. Dat moet je niet doen, Lubia. Hé. Hey. Hoe lang is Lubia hier nu? Een jaar ongeveer. Een jaar? Ja. Dat is lang? Ja, dat is best wel lang. Want gemiddeld zitten ze hier 3 maanden, 2-3 maanden. Ja. Nou, mocht je nou thuis denken, Lubia, die wil ik wel hebben. Je moet er dus even rekening mee houden dat hij niet naar buiten kan. Maar, nou, je ziet het is toch schattig, hè? Het is toch hartstikke leuk. Lubia dus.